Daar ben we, ja. Nou, ik speel hier nou toneel, want dit vind ik wel heel apart om hier zo te staan en om nou samen Fries te praten. En waarom dacht ik nog meer toneel speel je? Nou, ik wel eens, als ik voor de klas sta, dan heb ik samen mijn one-man show. En ja, dat vinden de leerlingen altijd wel erg leuk als ik dat doe. Dat is ook toneel speel je nou. Wat wordt dat lange minuut? Michael minder. Nou, dat weer dan. En nou stap je het maar door. Doei! Ja. Ben je nog even leren? Oh, dat is ook gezellig. Dat is echt gezellig. Speel je zelf als toneel, jullie? Oh, ik speel altijd toneel. Don het oors. Oké. Oh ja, en ik speel nog meer werktoneel. Oh ja. Een drama, ja. Ja, ik. En als ik les jou. Als ik les jou, dan denk ik. Ja.